Oasa-strijders van de Alliantie binnen welkom bij een nieuwe aflevering van Creed Valhalla. De vorige keer hebben we de 3 maten van Soma geholpen en nu gaan we verder. Laten we maar snel erin springen. Want ik wil gewoon vandaag wat laten zien van de homestead. Wickman is at the monastery on the Isle of Ely. Oké, ja, dat weten we. I'll need to plan our attack. Nee, we gaan gewoon naar binnen. Face him while the traitor he commands is still under my roof. So what have you learned? Oké. Here's what I know. Your secret tunnel had many footprints nearby, and its mouth was painted with a yellow mark. Whoever betrayed you, they did so by marking the tunnel entrance, then opening the way to let the Saxons in. Ik wil eventjes naar Leaf. Leaf told me his yellow paint had been stolen. Yellow is a troublesome color to make. He was upset when his stores were stolen. Ja. I need more time to think. Of course. Feel free to search the Shire for clues. Ja, dat is inderdaad het ding. Ja, we gaan dus op zoek naar de Shire voor clues. Oh, wat de fuck gebeurde er? Ah, we hebben hier nog meer shit. Dat was een laatste speler waarin je speelt. Marcel. Felt pride, joy, relief. Deze tractor. Oké. Hebben we nog meer? Nog meer? Shit, laten we eens even verder kijken. Ja, ik heb. Are you ready to choose the traitor? Nee. Oké, dus niks serieus. Maar ik moet nog meer vinden. Ik moet sowieso nog meer vinden. Ik heb het idee dat er nog meer te vinden is, maar waar? Hier zijn nog de guys. I have work here that I know. Oh, wat? Oh, dat zijn... Ah, dit zijn de kids. Oh. Oké. Ik ga eens even kijken of ik nog iets meer... Oh, dit zijn de guys zeker. Search the swamps for a yellow longship. Oh, dat hebben we nog niet gedaan. Look for evidence in Kent Bridge. Ik ga straks nog even op zoek naar de dat yellow longship. Oh, kijk eens. Ouroboros on her shield. Lion lost his banners. The mountain. Eivor. This is a surprise. Even kijken. I was wondering. Did you see anything odd when the attack began? I did. I saw a wave of Saxons appear in the heart of Grantbridge, as if by magic. Odd as wings on an eel. I fought ragged to the brink of death from one night to the next. You saw the end of it. Wolves almost took me. Yeah. Why were you at death's door when Soma found you? I left my clan to pursue my vision. I don't remember much. The sacred plants addled my memory. But I was hungry for more visions. Okay. You may not understand, but Soma does. She knows the gods have a plan for me, and that following it is worth any risk. Mm-hmm. The visions you've had about you and Soma, how do you interpret them? A piercing question.
I believe it means that Soma will lead me to greatness, however difficult. That she is linked to my destiny. Ja. Oké. I should be gone. Ja, oké. Dus ik moet even nadenken over wie ik niet vertrouw en wie ik wel vertrouw. Want als ik hier zeg van ik ben op zoek naar een traitor, jij moet mij helpen. Dan geeft hij mij juist misschien slechte info. We gaan gewoon even verder kijken, want als er meer informatie ligt over de andere guys. Wie ben jij? You there. Did you see anything strange around Grandbridge before the attack? I didn't. I was in the longhouse drinking with Birna and her man all night. She can really put it away. Oké. Birna was in de longhouse op het moment dat de aanval plaatsvond. Interessant. Wat hebben we hier? These bags are Birna's, packed for a long journey. Kijk. Ik denk dat we onze persoon hebben. I am not noble. Honor is noise to me, but for the first time I wonder what is the better thing to do. To stay at your elbow smiling with a thorn in my chest, or to leave and pull this bar for me. I will stay, but only as long as you need me. Well, you're not the regular Sunbeam I've come to know. Klopt. Something weighing on you. Ik denk dat jij de traitor bent. I was wondering on a few things. I found your things packed for a long journey. Were you planning to travel? If I had betrayed the city, I'd be gone now, wouldn't I? No, I stayed. I'm happier near Soma with a broken heart than far away with a heart still longing. Okay. What happened the night of the attack? The people were at peace. A beautiful night, fog and all. Then came the Saxons all around. And Soma roaring like a great bear. When she called a retreat, we ran for the longboats, aiming to regroup in the swamps. It was an ambush, no more, no less. Okay. I need to get going. Wacht even, wat stond er nou? Wat was... Even... You're back again, Sunbeam. Ja, wat staat hier? I want you to speak openly with me. I need... Oké, dus we hebben alleen nog de laatste guy. Hier gaat nog iemand met een gespreksvolgje. Did you see anything? Only Liv, fighting bravely. Did you know Liv carves a poem Ja, in each dat of weet Where ik. are these long... lost in the fog of the Fenlands, sadly. If I To be sure. Oké. Nieuw intel. Oh, access to open world map. Hier ergens... Ja, we moeten toch in de swamp zoeken naar een longship. Er staat hier nieuw intel, maar ik zie vrij weinig nieuwe intel. Wie heb je nog meer? Did anything strange happen before? I saw two Saxons riding past the city while I was on guard. One to the Melbourne Monastery and one... I think they were messengers. Oké, messengers. Nieuwe intel. En nogmaals, ik zie vrij weinig nieuwe intel. Dit is een paardenpersoon. Ik ben nog verder aan het zoeken. Oké, verder dan dit hebben we niemand. Wie hebben we hier? I can haggle. Ik denk dat het Liv is. 4 barrels yellow paint. If I can haggle. Oké. Eivor, you look like the wind has flecked your sails. Oh nee, wacht. Liv is de persoon met de barrels natuurlijk. I was wondering... Ja. You said your yellow paint was stolen before the attack. Aye, and yellow is not an easy pigment to mix, let alone acquire.
I was furious it was stolen. Maar je hebt nog liggen. I found your yellow paint barrel near the river. Did you? It was stolen from my workshop not long ago. I found it on the riverbank. It was empty. How did you feel when Guthrum named Soma the steward of Grantbridge, and not you? If being honorable were easy, we would have no evil men. It is something I wanted, sure. But I'm a man of honor, above all. Okay. How did the night of the attack play out? I was working in the shipyards. Next thing I knew, the city was burning from the inside. Then Soma led our retreat. Okay. Leave. Someone showed the Saxons the Longhouse Tunnel. Where were you when the attack started? What were you doing? When the fighting started, I was in my workshop, decorating a sail for our allies in Grimsby. Without my yellow paint. By the time Soma gathered me to retreat, the city was under attack from within. I was nowhere near the tunnel. Nowhere. Oké. Hij was nergens in de tunnel. Heeft hij een vlag? Hij was een vlag aan het verven. Zonder gele verf. Daarboven ligt een kist. Weet ik daar iets van? Kan ik daar iets mee? Oké. Ik moet nog steeds die boot zoeken. Dat is het enige wat het nog kan zijn waar ik nog iets mee zou kunnen. Ik kan ook nog een keer met haar gaan praten. We weten dat Soma in de hut was op het moment. Want er is iemand die heeft daarvoor getestified. Ze was bier aan het drinken. You're back again, Sunbeam. Ja, jij moet mij wat vertellen. Waar was je? Someone Drinking with my warriors in the Longhouse. When the Saxons came, I fought. I couldn't have shown anyone the tunnel. Eyes were on me all day and night. Dat is wel true. Dat is wel true. Ze was in de Longhouse. Dat is wel true. Oh, wat is dit moeilijk. Oh, wat is dit moeilijk. Ik moet nog op zoek naar de boot. Ik moet nog op zoek naar de boot. Waar, oh waar. Gele verf. Dat was deze kant op. Ja! Het zou ook nog shit kunnen zijn in... Oh, kut, dat zou ik niet doen. Het zou ook nog zo kunnen zijn dat er shit ligt in die swamps inderdaad. Oh my. Search the swamps. Waar liggen de swamps? De swamps lagen hier ergens, of niet? Of meer hier. Hier zo. We gaan crossen. Daar ligt een afgewand longship volgens mij. Zou er hier beneden iets liggen misschien? Nee. Ik weet het echt niet. Ik weet het echt niet. Oh, wist ik maar meer. Wist ik maar meer. Ik heb echt geen idee. Echt werkelijk maar geen idee. Ik moet iemand accusen. Ik moet iemand accusen.
Ai, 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 ai. Ik ga nog één keer checken met die guy die het waarschijnlijk sowieso niet is. Zijn verf is gestolen, maar hij is de enige persoon waarvan niet accounted is dat hij, zeg maar, waar die is, leeft. Het zouden er 2 kunnen zijn. Oh, het is net alsof ik Among Us aan het spelen ben. Het is echt net of ik Among Us aan het spelen ben. Ik wil het ook gewoon goed hebben. Ja, als de enige persoon is waarvoor niet accounted is waar hij was. Hij zei dat hij on the docks was en toen zei hij dat hij in zijn workshop was. Aha. Wacht even. This was a fine longship, fit for a chief. It must belong to Soma. Keeps family clutched firmly in vest. Dus dit is dan... Oh, wat wel. Dat is dan Soma haar ship. We hebben dit is de enige plek waar we nog niet hebben gecheckt. Maar ik weet niet wat ik hiermee zou moeten, joh, met die... Oh, wat is dit een moeilijke. Wat stond hier? Clutched firmly in fist. Ik denk dat het de guy is die jaloers is. Ik denk dat het de guy is die jaloers is. Ik zou niet weten wie anders. Ik denk dat het hij is. What the fuck is hier gebeurd? Soma allocated resources elsewhere again. Reasons I cannot fathom. Ik denk, ja. Ik ga er gewoon voor. Ik ga nog 1 keer met die guy achterin praten. En als hij het niet weet, weet ik het ook niet. Dan hebben we onze aflevering ook weer gevuld. Ik voel me echt een Inspector Gadget hier zo, jongen. Met hem had ik al gepraat. Ja, het moet er bijna toch wel 1 van die 2 zijn. Must be blocked from the other side. Ik vind het een lastige puzzel, jongens. Ik wil het dan ook gelijk echt heel goed doen, maar ja, dat kost van tijd. Had ik met deze guy gepraat? Volgens mij niet. Hail. Did you see anything? I saw someone run from the outskirts of Grant Bridge to the shore, just before the... Ja, het moet bijna wel, toch? Het moet bijna wel. Het moet bijna wel die guy zijn. You return? Ja. I wish I could help. The night of the attack, I was meditating on the shore, far from prying eyes. I was alone. Oh, nee. And until Saxons appeared, I didn't see anything out of the ordinary. I hope that's enough. Oh, een opal. Nice. Ik ga terug naar binnen en ik hoop dat ik iets van bij elkaar kan foefleuren, puzzelen, whatever.
Ik hoop dat alle informatie die ik hier heb verzameld een beetje een goede insight kan krijgen. Over wie het is. Ik denk niet dat het Galen is, dus het zou Galen... Ja, iedereen zou het kunnen zijn. Did you find enough clues around Grantbridgeshire? Are you ready to choose the traitor? Nee. A local said they saw someone running from the outskirts of the city to the river, just before the attack. Did they recognize the person? Dat is niet zomaar, No, of they dat is niet couldn't die see check, through dat the kan fog. niet. But whoever it was, they knew something bad was coming. Oké, dus het is niet de chick, dat kan niet. Het kan niet Birna zijn. Leaf told me he was working in his shipyard the night of the attack. The shipyard is exposed and far from the tunnel entrance. Not the ideal man to lead Saxons into the city. Oké. I found an empty barrel of yellow paint beside a longboat launch. Yellow paint was used to mark a boat the night of the attack. An odd time for a fresh coat of paint. But that's his work, is it not? Oké, dus Liv, niet de ideale man. Galen. Garlin had no alibi. No one can place his location on the night of the attack. He's an odd one, that man. But he is a man, not a toddler. He doesn't need a constant watch. Klopt, maar hij heeft geen alibi. Beardner was drinking in the longhouse when the attack began. Others can attest to that. Hardly the behavior of someone expecting an attack. Ja, inderdaad. Beardner was packed for a long journey the night of the attack. You think she wanted to leave us? I think she was prepared to leave, that's certain. Ze zou het allemaal kunnen zijn. Ze zou het allemaal kunnen zijn. Ik weet het niet. Ik weet het echt niet. Ik weet het echt niet. Ja. Ik wil toch wel even iets weten van Liv. Leaf disagrees with how you run Grantbridge. This city thrives under me. As a bustling port for his longships, for instance. Ja. Leaf wishes he had stepped up to lead, and to be where you are now. Leaf has a celebrated place in my clan. As a shipbuilder, he is without peer, and he knows I know this. Garland puts his visions above everything, to the point of fanaticism. Visions are like clouds. Each person sees a different meaning in the shape, and Galen sees an important meaning. Ja, Garland told me he was near death when you found him and saved his life. Yes, people thought him cursed. He was adrift in deep water. But don't we all deserve a guide back to the shallows? Ja, ik denk... Dit is mijn gok. De enige zonder alibi is Galen. De enige zonder alibi is Galen. That's all the evidence I think we need. You've been thorough. Who is the traitor? Fuck it. Garland betrayed you. Are you certain? Hij is de enige zonder alibi. De enige. This will be the hardest thing I have ever done. Stay close by me, Eivor. I will need you. Het was weer een lange aflevering, jongens. Maar ik heb alles gedaan om dit goed te doen. Ik hoop dat ik het goed doe. How do you plan to deal with this? As a leader must. My family, my inner circle. Today we make sure what has happened to us will never happen again. We end Wigmund's life. But not all together. For you cannot survive the winter with a rat in your larder. Galen. You have betrayed me, Galen. I haven't! Soma,
You're the key to my life. You must lead me to my destiny. Carry me to the summit of victory. Do not warp what is real with the stories you tell yourself. I have seen no signs of your destiny. What I have seen is my people slaughtered, my city befouled, and your delusions fueling the destruction. How dare you think your destiny, your greatness, outweighed all of ours? He believed too much in fate, and not enough in us. Take him away. Oh my. I feel as if I have torn off my own arm. Wigmund deserves death, but killing him won't make your family whole again. You think I don't know? This is for those who follow. To join me is to take an oath. To break it is to suffer. We make camp on the outskirts of the Isle of Ely. Join us there. Oké. Mensen, ik bedank je voor het kijken. Oh, wauw. She carries the weight of leadership on one shoulder and the bonds of her people on the other. Now that she's lost one, she walks lopsided. It will take years of toil to rebuild those bonds with her people. Yet she is unburdened now. Lighter. She is a leader, not a friend, Eivor. Her mistake was thinking she could be both. Mensen, bedankt voor het kijken van deze aflevering. Like, abonneer, reageer, deelt met vrienden. Hoop je de volgende keer weer terug te zien bij een nieuwe aflevering van Assassin's Creed Valhalla. See ya!